maandelijks krijgen wordt gekort of zelfs wegvalt. Dit lagere persoonsgebonden budget is ontstaan doordat zorg die eerst werd vergoed nu onder normale ouderlijke zorg valt. Sylvia regelt zelf de speciale voeding voor haar zoon en moet hem 24 uur per dag in de gaten houden. Daarvoor krijgt zij een persoonsgebonden budget van €23 bruto per uur. Dat begon met 54 uur per week en dat is nu nog maar 34 uur. De zorg verandert hier niet, maar in Den Haag wel. Om maar die kosten zo laag mogelijk te houden. En het is gewoon ja, vechten tegen de bierkraai op een gegeven moment. De ademstops kunnen elke seconde van de dag gebeuren. Dat houdt in dat ik met hem mee naar school ga. Overal waar hij gaat, ga ik mee. Maar zorgverzekeraars zijn de regels anders gaan hanteren, waardoor veel ouders gekort worden. Onmogelijk gezien de specialistische zorg die Valentijn nodig heeft. Ze hoopt dan ook maar op één ding. Dat hij de zorg krijgt die hij nodig heeft, dat hoop ik. Ja, Falasha, zijn dit voor jou herkenbare beelden? Ja, zeker. Ja, de foto staat al in beeld van het speciale bed voor mijn zoontje en speciale matrassen, je hebt gewoon heel veel speciale spullen nodig die andere kinderen niet hebben. Ja. En dat gaat wel 24/7 door. Want wat is er met hem aan de hand? Milan heet hij. Ja, Milan is ons zoontje, die is nu 4. En die heeft een dwarslesie helemaal bovenin. En die heeft gewoon 24/7 echt overal hulp bij nodig. Kan niet zelfstandig liggen. Zo is hij geboren, met een dwarslesie? Ja, dat is door geboorte, ontstaan. Hij heeft gewoon heel veel hulp nodig, ja. De hele dag. Wat voor hulp bied jij hem? Laat ik het zo zeggen, als ik niet eens uit bed kom, komt hij dat ook niet. Hij heeft hulp nodig met uit bed komen, wassen, aankleden, douchen. Maar ook eten, hij heeft heel veel verslikkingen en verstikkingsgevaar. Eten, drinken moet allemaal aangepast, hij heeft medicatie. De meeste kinderen rond die leeftijd zijn zindelijk. Dat is gezien zijn beperking niet mogelijk, dus daar heb je allemaal handelingen voor. Dat is een badkamer op dit moment. Mm-hmm. Speciale stoelen, aankleedtafels. Weet je, als je een dagje uitgaat, dan moet je daar echt wel goed over nagedacht hebben van wat ga ik doen? Wat moet je allemaal meenemen? Hoe ga je hem überhaupt, verschoningsmoment? Weet je, een ander kind van die leeftijd is 9 van 10 keer zindelijk, maar hij niet. Ja. Dus je moet echt wel goed nadenken, wat ga je doen en wat voor eten neem ik mee en medicatie. De hele organisatie. Ja, ja. Echt, je neemt een heleboel mee. En wist je vanaf het begin dat jij de zorg op je zou nemen? Dat je het zelf wilde doen? Als je een kindje krijgt, weet je sowieso dat je voor het kindje gaat zorgen. Alleen dit is wel buiten proportie, zou ik bijna willen zeggen. Ja, daarom vraag ik het. Ja, ja. Het is niet een vrijwillige keuze. Het is ook niet een keuzemoment. Je kind heeft iets en je houdt desondanks net zoveel van het kindje. Alleen, het is niet een kwestie van, hij gaat even met een vriendje buiten spelen. Nee, want dat kan die niet. Daar moet je altijd bij zijn. Hij heeft altijd toezicht nodig en hij kan niet iets zelf. Ja. Dat is niet een moment van, daar ga je bij stilstaan. Dat is gewoon iets, daar groei je in. Ik bedoel, hij wordt nu 5. Het is al bijna 5 jaar zo. Ja. Maar je hebt bijvoorbeeld er niet over nagedacht om hulp van buitenaf in te schakelen? Jawel. Belangrijk dat jij het doet? Waarom is het belangrijk dat ik het doe? Dat is omdat de zorg zo specifiek wordt. En je ook, je hebt je moederinstinct. Alleen op een gegeven moment leer je het kind steeds beter kennen. En op dit moment ben ik 2 jonge vrouwen aan het inwerken om zorg te gaan ontlasten. Want jij hebt zelf geleerd om medische handelingen bij hem te doen. Ja. Zoals? Zoals de zindelijkheidsspullen, de medicatie toedienen. Hij heeft een sonde gehad. We moeten zijn voeding aanpassen. Ik moet hem redden van verstikking, verslikking. Hij heeft een pepmasker, want zijn longcapaciteit is niet voldoende. Dat moet je allemaal trainen. Ja, ik kan nog uren erover zitten praten. Maar er zijn zoveel handelingen op een dag. Dat je eigenlijk nooit rust hebt, want hij kan zijn temperatuur niet regelen. Hij heeft hele allemaal moeilijke benamingen, maar zijn lichaam reageert heel anders op omstandigheden. Waarbij een dekentje is al te veel, of een dekentje is juist te weinig. Ik moet non-stop zijn temperatuur in de gaten houden, of hij is buiten bewustzijn. Zeg je hiermee eigenlijk ook, omdat er zoveel specifieke dingen met hem aan de hand zijn, ik ken hem het beste, dus hij is gewoon ook bij mij. Zorg door mij is het allerbeste. En daarbij zijn het niet zorgmomenten die je 1, 2, 3 zomaar uit kan besteden. Het is niet, van 1 tot 3 heeft hij dit. Mm. Weet je, het gaat echt 24 uur door. En dat is niet zomaar uit te besteden aan, zoals mijn
vrienden dat dan doen, ja, zeg maar, aan een, ja, buurmeisje of een oppas. Of... Dat werkt niet zo. Franke, is dit ook herkenbaar voor jou? Ja, tuurlijk. Ja, dit is hoe het is. Ja. En, je hebt ook een zoontje? Ja, ik heb een zoontje. Fido, je zag hem net al in het filmpje. Hoe oud? 6. Dus gewoon een vrolijk mannetje. En hij is geboren met een open rug. En ja, op dat moment sta je er niet bij stil wat er allemaal gaat gebeuren in je leven. Wat er allemaal anders gaat. En het overkomt je. En op een gegeven moment heb je de keuze. Wil ik dat anderen dit allemaal gaan doen of doe ik het zelf? Nou ja, ik heb gewoon heel bewust de keuze genomen, gemaakt om het gewoon zelf te doen. Ja. Kun je daarnaast werken? Nee. Heb je dat wel een tijd wel geprobeerd of was het meteen duidelijk, ik ga gewoon vol er zijn voor dit jongetje? Ja, in het begin ben je zoekende. En dus in het begin heb ik wel zoiets gehad van, ja, is dit wel überhaupt wat ik als persoon voor me zou zien? Is dit hoe ik... Dit is niet hoe ik 10 jaar geleden mijn leven zag. En dat klinkt heel hard, maar ik hou zielsveel van hem. Maar het is me gewoon overkomen. En ik heb wel op een gegeven moment gewoon de keuze gemaakt van, ja, dit is het. En we gaan het met z'n allen doen. En ik heb daar op geen moment spijt van. Omdat het is me allemaal waard. Mm-hmm. Maar ja, zijn er momenten waarop je denkt, ik trek het niet? Ja, tuurlijk zijn die momenten er. Maar gek genoeg komen die momenten niet door de zorg die ik met hem doe. Of alles wat ik aanpas rondom hem. Alleen is dat vooral door de bureaucratie eromheen. Mm. Door alle beperkingen die je daarvan krijgt. En alle gevechten die je daarvoor moet strijden. Want in principe hebben jullie recht op een persoonsgebonden budget. Hè? En met dat geld kan je kiezen van of ik koop zorg in, of ik betaal, ja, het aan mezelf uit. En dan kan ik daarvan leven. Ja. Want hoeveel krijg je dan per uur ongeveer? Wil je dat vertellen? Netto zit je rond de 13, 14 euro. En is dat genoeg om van te leven? Ja. Ja, nee, ja, dat, ja, weet je, dat is wat het is. Ja. En daar pas je op aan natuurlijk. Ik bedoel, iedereen past zich aan op het inkomen dat hij heeft. Ja, maar dat is niet een volledig salaris. Ja, uiteindelijk wel, als je het allemaal bij elkaar optelt. En ja, misschien niet voor jou of voor, maar ja. Maar voor jou wel? Ja, voor mij is het wat het is. Ja. En het probleem is nu dat er altijd een indicatie was die aangaf op hoeveel hulp je recht had. En die wordt nu aangepast. Hè? Daar hebben we het over. Dat is de aanleiding om het erover te hebben. Ja, dat klopt. 5 jaar geleden, 2015, is de zorgverzekeringswet gekomen. Daarin zijn ouders met een PGB zijn daar terechtgekomen. Dus bij de zorgverzekeraar en soms ook bij de jeugdwet. Maar voornamelijk bij de zorgverzekeraar. Dat is 5 jaar goed gegaan. Ik heb 5 jaar lang dezelfde indicatie gehad. En die indicatie is gesteld door dezelfde persoon. Mijn zoon heeft een blijvende beperking. Het wordt niet minder, het wordt niet meer. Het is gewoon, het is wat het is. De enige verandering die ik nu opmerk is dat de zorgverzekering zegt, de interpretatie op de bestaande wetgeving is veranderd. Wat houdt dat in, concreet? Wat dat concreet inhoudt, is dat de wetgeving hetzelfde is. Alleen de zorgverzekeraars zijn er anders naar gaan kijken. Waardoor je uiteindelijk minder geld krijgt. Ja. Minder budget krijgt. Ja. Ja, minder budget krijgt om zelf de zorg te leveren. Ja. En ze kijken dus anders naar de handelingen die jullie moeten verrichten als ouder. Want ze zeggen eigenlijk, die handelingen, die moet je toch doen. Want je bent zijn vader, je bent haar moeder. Dus ook al is het ingewikkeld, ook al kan hij misschien zijn mond zelf niet openmaken of kan hij niet plassen, je moet hem toch naar de wc brengen. Is dat een beetje... Ja, het wordt letterlijk vergeleken, zeg maar echt handelingen met medicatie of zondes of zelfs zuurstoffen, beademing, wordt gewoon vergeleken van ja, dat is hetzelfde als dat je een kindje van die leeftijd helpt met tandenpoetsen. Terwijl ik denk dan al, het zit al in de hele zin. Je helpt een kind met tandenpoetsen of je voert het compleet voor een kind uit. En daar zit al, ja een discrepantie zou ik zeggen. Ik weet niet hoe jij dat ervaart. Ja, we zagen net de foto van mijn zoon met de pechzonde. De zorgverzekeraar zegt tegen mij van ja, medicatie toedienen. Ja, deze. Dat zien wij als een kind een aspirintje geven.
Terwijl het een medische handeling is. Ja, dit is een medische handeling, een verpleegkundige handeling. En je kan dat dus zover terugredeneren naar gebruikelijke zorg... dat hun zeggen van het is hetzelfde als het toereiken van een aspirintje... aan een, aan een kind van 6, 7 jaar. En jij zegt dat is niet de realiteit. Ik wil even naar Marije Koetniet. U bent kinderverpleegkundige van de zoon van Valascia. En u stelt ook die indicatie, hè? U doet die indicaties. Klopt. Ik ben kinderverpleegkundige en ik ben bij Milan geweest... voor de indicatie te stellen, de herindicatie. Want die liep bijna af. En heeft u dan een andere indicatie gesteld nu? Ik heb meer uren geïndiceerd. Meer? Ook, ja, dan wat ze hadden om ook ouders te ontlasten. Want je wilt graag dat ouders een team kunnen vormen... mensen kunnen gaan inkopen om de ouders te ontlasten. En ja, we hadden gehoopt... Is dat ook wat jij wil? Ja. Oké, dus er is nu wel een punt gekomen dat je zegt van... ik heb het al die tijd vooral zelf gedaan. Maar nu is het wel fijn als er een professional naast komt. Het is niet alleen iets wat ik wil, het is ook iets wat echt noodzakelijk is... omdat het om 24/7 gaat. En is die uw nieuwe indicatie is die geaccepteerd door de verzekeraar? Absoluut niet. Absoluut niet? Nee, die is volledig afgekeurd op een niet leuke manier. Voor ouders niet en voor mij ook niet. Maar dan gaat het gaat niet om mij, het gaat om Milan en ouders... ook inderdaad weer op de stoel, zij zijn op de stoel van mij gaan zitten. Ja. Zo van, weet je wel wat je doet? Weet je waar je mee bezig bent? En ook het stuk gebruikelijke en niet gebruikelijke zorgen aankaarten. Terwijl er gewoon documenten zijn geschreven die ze hebben goedgekeurd. Wat ze allemaal wel of niet mogen of afspraken... en waar ze gewoon absoluut niet aan houden. Nee. Mevrouw Hooglucht, u bent van de Belangenvereniging... van ouders die dit meemaken. Ja. Over hoeveel gezinnen hebben we het? Hoeveel gezinnen ik heb op dit moment 140 dossiers onder het beheer. Daarbij krijgen we dagelijks tientallen telefoontjes... van vastgelopen gezinnen als het gaat om het indicatieproces. Want dit komt veel voor? Dit komt heel veel voor... En is dat dan een bezuiniging bij de zorgverzekeraars? Nou, misschien dat ik er een kleine verduidelijking bij mag geven. Het is zo dat wij als Belangenvereniging hebben een ouder- en kind-educatieplan geschreven. Dat hebben we samen met het Emma Kinderziekenhuis uitgewerkt. En dat is uitgekristalliseerd over alle academische centra. Waarin we dus de ouder opleiden voor een voorbehouden medische handeling. Hmm. Een ouder als onderdeel van het behandelteam in de thuissituatie. Je ziet hele mooie samenwerkingen tot stand komen. Zoals Valascia ook al aangeeft. Dat je dus met verpleegkundigen samen een team vormt. Ja. En de ouder is daar een onderdeel van. Een ouder is ook een belangrijk onderdeel. Die kent het kind het beste. Ja. Nu is er een kinderthuiszorgorganisatie geweest. Die heeft een tegenreactie geschreven. Die heeft een alternatief normenkader geschreven. En die hebben contracten afgesloten met zorgverzekeraars. Vanaf dat moment hebben de zorgverzekeraars hun zienswijze gewijzigd. Oké, dus eigenlijk een concurrent van u heeft een ander normenkader opgesteld... waardoor de verzekeraars ineens zeggen... oh, maar dan hoeven we minder uit te keren. Het is geen concurrent van ons. Het is een thuiszorgorganisatie waarvan je eigenlijk zou verwachten... dat die zou gaan samenwerken met ouders. He, want die ouders die zijn toch de spil rondom het ernstige kind. Gebeurd. En dat is niet gebeurd. Nee. Nou, wij hebben de zorgverzekeraars benaderd vandaag en die zeggen van ja, de indicatiestelling moet overal op dezelfde manier. En het is volgens aan de politiek om te bepalen hoeveel geld daarheen gaat. Wat denkt u? Ja, u moet een beetje lachen. Wat denkt u als u dat hoort? Ja, de politiek die over het geld gaat, vind ik een bijzondere uitspraak. Aangezien het wet en regelgeving is vanuit de verpleegkundigen, de professionals. In ons geval, spreek ik even, is dan echt dat een zorgverzekeraar op een initiëerdersstoel gaat zitten. Terwijl van ons verwacht wordt dat we echt op zoek gaan naar een gecontracteerde HBO5 niveau kinderverpleegkundige die gaat indiceren. Daar staan al bedragen voor, daar staat al budgetten voor. En dan zou het eigenlijk moeten gaan niet van om hoeveel geld kost het, maar hoeveel zorg heeft het kind, in ons geval onze zoon, nodig. Ja. En dat zou eigenlijk geen discussiepunt meer moeten zijn. Nee. Hebben jullie ook het gevoel dat jullie een beetje weg worden gezet... door de zorgverzekeraars, maar misschien ook door het ministerie... als mensen die proberen te verdienen aan jullie zeker. Kind? Ja, ja zeker. En wat ik het moeilijke eraan vind, is dat je dan... dan ga je op zoek naar antwoorden... En minister Hugo de Jonge heeft in een debat een hele lijst aangegeven naar waar je overal naartoe moet. En ik heb ondertussen dat hele pad al uitgespeeld. En ik heb nog steeds geen antwoord. Ik probeer nu op alle mogelijke manieren Hugo de Jonge tot een reactie te krijgen. Wat zou je tegen hem willen zeggen? Nou,
ik ben helemaal geen moeilijk persoon. Ik ben niet op zoek naar hele grote zakken met geld. Ik ben op zoek naar een eerlijke behandeling. En ik zou heel graag mijn visie hierop met hem willen delen. Omdat ik zie dat het niet goed gaat. Alleen, ik kan overal aan de bel trekken, maar er wordt niet geluisterd. Nee, okay. Ik bedoel, onze indicatie is voorgelegd aan het ministerie. Die doen er geen uitspraak over. Zorginstituut Nederland doet er geen uitspraak over. Het ministerie verwijst ons weer terug naar Zorginstituut Nederland. En zo blijf je in de rotonde zitten. En je zegt, ik wil het opbreken. Ik wil gewoon praten met de minister en horen hoe hij ernaar kijkt. Ja, en dat hij hier een uitspraak in geeft van, zo zien wij het. Okay. En de zorgverzekeraars erop aanspreekt. Het verhaal is luid en duidelijk verteld. Dank daarvoor en veel sterkte. Dank je wel. De een zegt dat de anderhalve meter samenleving niet bijdraagt aan een virusvrij Nederlands. De